hebben het er net even met Willem over gehad. We zijn bezig reizen door Amerika. En als je zo lang reist, met z'n tweeën, dan kom je niet alleen jezelf tegen, maar ook elkaar. En ik kwam Marius goed tegen in Memphis. Memphis, dat verwacht je van een hele mooie stad. En uiteindelijk viel dat vies tegen. Het was echt kil, het was echt koud. En Marius werd er nog chagrijnig van. Marius, hoe chagrijnig was jij op dat moment? Zuur. Bitter zuur. Het was niet fijn om met die gast op straat te spelen. En soms haalde hij een bloed onder mijn nagels vandaan. En daar gaat het volgende liedje over. Ja, ik ben hier in de Visvliet. Het waait hier nogal, maar ja, dat komt door die grenzen natuurlijk. Je let het altijd waaien. Dus ja, hier in Vlien, Tolwe, 3, 4 in Vlien, kreeg ik 2 jongens op visite bij Noorderwien in de studio. Dat weer Johannes en Marius. Ze zien op de popacademie. En zij moesten van studiepunten een aantal minuten op de radio zien te regelen. Dat koer wel in Noorderwien, maar ze hebben me wel omgekocht. Mij een Playboy. Goed hè? Nou ga ik een afspraak met een van die beide jongens, want ja, die is uitgegroeid aan een bekende Nederlander. TikTok Tammo, oftewel Johannes Peetsma. En die komt naar Friesland aan, voor meerdere optredens. Onder andere in Drachten en in Haas. En ik tref hem hier op de grens van Friesland en Greensland. Wij willen hier net in Friesland te betiet hebben, dat doet hij maar met het concert. Dus ik ga even naar beneden. Ik zal even zien dat hij er is. I wanna live, I wanna go. This ain't the Mississippi River that I know. I see some buskers that are amplified with a permit and they only play the blues. The streets are gray, it's cold. This ain't the city of the stories being told. There ain't no boardwalk on the riverside when the mirror man is playing out of tune. Zie, dat is hij al. Hannes! Ja, mooi. Boek een mondje! Wat? Boek een mondje! Ja, mooi. Ik versta er niks van, joh. Hoe is het? Ja, help me, joh, met z'n. Du komt naar Friesland dan, hè? Nee, jij wil met mij even wat bespreken, denk ik. Ja, maar ik wil liever niet dat jij naar Friesland komt. Nee, jij wil dat ik niet naar Friesland kom. Ik wil zelf gewoon niet naar Friesland. Maar we moeten wel even praten. Ja, hoe gaan we dat doen dan? Hier in het water? Op de brug. De wolken hangen leeg, ze kroepen door de lucht. Wind waait over velden en gaat weer aan zijn zucht. Ik loop langs de sloten, waar stilte met mij brood. De grond buiten reden, het land dat naait. Er ligt 2 stoelen op de weg. Dag Johannes. Ja, mooi. Welkom jongen. Ja, ja, welkom in het, dit noemen ze niemandsland. Ik zou zeggen, dit is Friesland. En dit is Groningen. We horen een beetje afstand. Het zit gelukkig wel een beetje aan de Groningse kant, dat is mooi. Nou, ga zitten. Boeren rijden boer, de roggenkram van tiet. De leegte tussen de blijven zonder speed. Zoals de stilte op een zondag is de stilte alledaags en de drukte van het Johannes! leven. Ja, ik hou mijn pen hem vast, hoor, want het is hier onstuimig op de grens. Dat zegt we dan over Friesland en Groningen, of niet? Ik denk dat dit de enige plek is waar het op dit moment zo hard waait, omdat hier die grenzen bij elkaar komen. Er zit toch wat frictie. Hoe is het? Ja, goud, met z'n. Ja, best jongen. Oh, mooi. Hey, even het verliezen. Ik ken die als muzikant. Er kwam mij Marius, die maat, hier in de Vlien bij de Noorderwien studio binnen. Wist nog uw eerste kennismaking? Nou, dit is wel echt al lang geleden, hè? Was het 2011 of zo? Ja, zoiets. Dus, ja, ik was het gewoon in de radiostudio, toch? Ja, dat weet ik nog wel, ja. Maar niet alles meer. Mijn geheugen is niet 100%. Dus hier is op de academie, hè? Ja, dat klopt. In Leeuwarden. Ja. Ja. Maar welk idee wist toen naar die academie gaan? Maar ik woonde wel in Groningen. Let Oké, op. ja. Hè? maar, Ja, met welk idee ik... ja, maar welke intentie? Ja, ja, ik wilde muziek maken. Ik wilde iets met muziek doen. En daar wilde ik van leven samen met Marius. Dat was het doel. Leven van de muziek. Nou, gaat aardig goed. Ja, het gaat aardig goed, hoor. Maar wist u ook nog wat er de eerste keer gebeurde?
Nee, misschien, ik weet niet waar je dat bedoelt. Wist u nog de eerste aanleiding, dat is die in Buis weer? Ja, gingen we naar Amerika? Of Nee, niet? dat weer daarvoor nog. Disney oké? Nee. Je moest een studiepunten halen Ja. en dan moest je hem de media halen. Oh ja, Paris Hilton project. We moesten zoveel mogelijk media-aandacht krijgen. En je hem omkocht, wist je dat nog? Nee, dat weet ik niet zo goed meer. En toen was maar een Playboy jong toen. Die heb je hier nu. En Die krijg ik nu terug. die krijgt hij weer om. Hoe probeer je me nu? En wat krijg je ervoor terug dan? Ja, centijd. Ja, precies. En je had toen studiepunten gekregen toen. Ja, maar wat wil je nu? Nu geef je hem terug. En wat Ja. wil jij van mij nu dan? Een leuk interview. Oké, nou, dat deal. Kijk, Ja, ik hier, hou- is hier is je Playboy terug. Super. Ik hou hem stevig vast. Ja. Alles waait niet weg, heel gek. Super. Maar ja, nu ben ik helemaal afgeleid natuurlijk. Ja, Nu moet je me geen vragen gaan stellen. er staan hele goede interviews in. Ja, dat is, ik heb zelf ook ingestaan met een interview. Ja, Ja. aangekleed? Het zijn ook vaak geen interviews met de vrouw, hè? Nee. Het zijn interviews met andere mensen eromheen. Nou Ja, ja, dat doe is maar. het. Ja, Ik hoef maar- jou niet uit te leggen hoe de Playboy in elkaar zit, geloof ik. Je hebt hem terug. Veel plezier ermee. Dankjewel. Ja. Super. Die ga ik, ja, ik leg hem even, ik zet mijn voet er helemaal op zo. Dan waait hij niet weg. God, alles. Mijn oren kleppen helemaal van die wind, joh. Het is windkracht 18 hier zo. De wind komt uit Grijns, hè? Noorderwien. Oh, Noorderwind. Of heet je programma niet meer zo? Ja, ja, ja. Oké. Ik dacht eerst Oostergrond. Nee, hoor. Ja. Hey, er komt van Friesland aan bij die muziekshow. Laten we het even over de muziek gaan. Ja. Want ik ken die van de band Disney Oké, dat weer in covers. Ja. Toen had je hem The Given Horse in. Ja. Wat is het nou, Tjewurg? Wat het nou is? Ja, omschreeuw het eens. Ja, Tammo en band. Dus het is eigenlijk vanuit de basis Tammo, eigenlijk vanuit de filmpjes zo gegroeid. Wij hadden natuurlijk die muzikale achtergrond, maar dat weet jij natuurlijk. En dat wist niet iedereen, dat wij muzikant waren. Of dat ik muzikant was en Marius natuurlijk achter de schermen ook. En nu is het een folkband met viool, accordeon, banjo, pedalsteel en country folk ook. Met Groningse teksten. Ja. Is die volk automatisch kwam? Of werd het wij kwam? Nou, ik heb zelf wel een grote voorliefde voor Ierse volk en Ierland, het land. En ja, ik vond de stap van, we hebben eerst Ede Staal liedjes gezongen. Of Tammo dan, en Marius speelde het ook in de kleinere formatie ook al mee. En ik vond die stap, we hadden ook een accordeonist, en die stap naar Ierse volk vond ik eigenlijk best wel makkelijk gemaakt. En het past heel goed bij dat, ja, toch ook wel bij Groningen, bij de Groningse taal. Als je de Groningse tekst overheen legt, ik vind het heel erg passen. Ja, nou, een van die meest recente singles get ik echt hoe dat gevoel, hè? Het platteland, de ommelanden, Ja. het Grijzer gevoel, zeg maar. Ja, grunnige lucht. Grunnige lucht, ja. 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 Ja, nee, dat klopt. Dat is dan weer iets minder een Ierse vibe. Dus ja, toch ook wel wat Beetje die Keltisch. folky weer, hè? Folky, Keltisch, viool er ook wel bij. Dus het heeft wel al die invloeden daarvan. En ja, dat ja, klopt. Want du bist kijk naar Yellow West, hè? Ja, ik ben 2 weken geleden was ik er nog. Ja. Ja. Ter inspiratie? Nou, ik was er 2 keer al met Marius geweest. 1 keer met The Given Horse toen. En toen daarna voor de voorstelling Tammo Zingt Volk. Allemaal videobeelden te schieten die we laten zien tijdens de voorstelling. En nu een keer met mijn vrouw. Die was er nog nooit geweest. En ik was al elke keer met Marius geweest. Daar zijn we ook al een keer heen. En ik wou ook een keer heen met haar. Een keer zonder dat we aan het werk zijn. Dus dat is ook wel een keer... Het mag ik eens gewoon normaal, hè? ja, nee, dat was heel gaaf. Echt van genoten. Ja. Hey, die nummers die je hem spelen, hem zou wel eens kreun of zitten er covers bij of traditionals? Ja, nu hebben we het dan, wat de nieuwe muziek wat er nu eigenlijk allemaal aankomt. En wat er is de afgelopen 3 singles, dat is allemaal eigen werk. En die liedjes voor de voorstelling Tammo Zingt Volk, dat waren allemaal Ierse klassiekers. Met Groningse teksten. Meestal heel veel bekende Ierse liedjes, maar ook een paar onbekendere. Ja. Toen zei het zelf al even, ooit ben hij met werk van Ede Staal helemaal centraal stelt. Ja. Hoe vind je daar de reacties op in Greensland? Want de Ede Staal is heilig, hè? Ja, dat is... Kon ze het hadden TikTok Tammo, want dat werd toch wat verward met elkaar. Ja. Dat hij maar Ede Staal onderhaalt hier. Ja, dat was wel... ja, je mag er eigenlijk vaak niet aankomen, maar ik had 1 video geplaatst, een kort fragmentje van Genoord. Dus een wat vrolijker liedje. Dat was echt in het begin van TikTok Tammo. En daarna heb ik Het nog nooit zo donker West. Op de piano, op de dijk hadden we een video gemaakt en gezongen. Nou, en dan toen ik daar kreeg ik echt zoveel goede reacties op. Mensen zeiden van, joh, ik heb eigenlijk liever vaak niet dat mensen eraan zitten. Als je het zo doet, met respect, dan is het wel mooi.
Dus mensen konden dat wel waarderen. En toen kwam ook het idee van misschien moeten we hier wat meer mee gaan doen. Als het paste wel. Het paste goed. Ja. Goh, als ik mijn hand laat dan waait die pen af, joh. Mooi verhaal hoe genot is dat een van... Genoord, hè? Genoord, ja. Nee, genoord. Ja, Was nou... er wel even gouden uitspreekmel. Ja, nou ja. We zitten hier op de grens. Maar we gaan niet genot of ja, ik weet dat je gaat zeggen waarschijnlijk in Leeuwarden dat ze genot. Genot. Ja, genot, ja. Van Ricky, hè? Ik ben ze nooit meer thuis. Nee, ja. Daar wordt bij Cambuur ook veel gezegd. Ja, klopt, ja. Ja, genot is een beetje de Cambuur-hit bijna. Ja, grappig. Ja, nee, ja. Heel veel mensen denken ook dat het betekent genot, hè. Maar het genoord is eigenlijk garnaal. Dus het gaat over heel iets anders. Ja, maar is net. Nee, ja, doe maar. Maar je praat ik zo raar. Wie? Hier, Wat? Ja, het is eigenlijk godswonder dat ik jou kan verstaan hier. maar wij hebben een derde toner. Nou gaan we het krijgen. Ja. Nou gaan we het krijgen. Hey, de band, hoe heb je die geersteld? Dat verstond ik hem niet. Een band, hoe heb je die samengesteld? Hoe zei je dat, dit vriend? Geerstald. Geerstald? Ja, geerstald. Ik doe mijn best om alles te verstaan. Ja, mooi joh. Niet alles kan ik verstaan. Samengesteld. Marius ken je dus, het verhaal. De gitarist. Bram kende ik via ook al heel lang, de drummer. Jasper ook van de academie, toetsenist, speelde ook altijd met de Given Horse mee. Zo kwamen we ook, Jasper adviseerde ons Mark Pepping op de accordeon. En nu hebben we net sinds kort een nieuwe violist, Sigrid. En Sander Niehaus, jou ook wel bekend. Ja, die kennen Marius natuurlijk weer, die kennen elkaar uit die streek. Dus Sigrid heeft mij ooit een keer een berichtje gestuurd. Maar toen hadden we Hetta ook al en toen Hetta ging stoppen. Toen ging we op zoek naar een nieuwe. Ja, Sigrid is echt top. Maar stevige band, je pakt het behoorlijk uit. Ja, zeker. Ja. Vergeet ik nou iemand? Nee. Jasper, Mark, Sigrid, Sander, maar ja, voor mij moet... Volgens mij en Rolf Schreuder, techniek. Ja. Rolfie, ja, we kennen hem. Ja. Ik zag vergeet ik iemand in mezelf. Hey, wat kunnen mensen verwachten? Je komt naar Friesland aan? Ja, we gaan eerst de eerste clubtour doen. Clubtour is een concert met van alles wat we tot nu toe met Tammo hebben uitgebracht. Dus dat is ook wat Edestaal, ook wat van Tammo Zink Volk. Maar ook wat, veel van die eigen liedjes, beat and blues en zo, dat soort dingen. Ook wat oude werk. Gewoon één groot, gewoon een mooi concert. In een poppodia. Gewoon lekker staan, een biertje drinken, groot feest. En in Drachten gaan we heen en Harling. Ja. Dus een beetje cultuur brengen in Friesland. Dat heegt niet! Ja toch? Jullie kunnen wel een keer wat leuks gebruiken daar zo. Het is helemaal daar, hè? Ja. Het is net rijdt van de heel ver weg daar. Maar daar ligt Groningen. We zitten toch een klein beetje aan de Groningse kant, hè? We zitten niet helemaal in het midden, is je er wel opgevallen? Het is goed dat het hier op een veld is hier. Ja, dat is Jostel ook om. Je bent als muzikant met band op tournee. Hoe moeilijk is dat om dat publiek uit te lezen dat daar net als TikTok Tammo dan stiert? Wacht even, hoe zei je dat? Wacht even. Oké, nog één keer. Zeg maar in het Fries hoor, want ik volg. Ja. Je bent bij de band op stap, clubtour, grote band. Hoe ingewikkeld het is om het publiek duidelijk te maken, ik ben hier als muzikant, als volkband en net als TikTok Tammo. Ja, dat is... Is dat wat u toe te horen? Ja, tijdens het podium... Kijk, ik sta wel op het podium als TikTok Tammo, hè. Dus dat is als Tammo en band. Dus dan verander ik wel in Tammo. In mijn alter ego. Ik zit hier nu met jou te praten als Johannes natuurlijk. Ja. Maar het is misschien voor mensen nog niet helemaal... kijk, mensen kennen mij van filmpjes. Dus online is het wel misschien een beetje... Mensen weten nog niet altijd wat ze kunnen verwachten natuurlijk. Mensen die in het theater zijn geweest en die het al een keer hebben gezien, die snappen het inmiddels al wel. Maar mensen weten misschien niet wat ze kunnen verwachten. Maar het is een rete goede band. Dat zeg ik voornamelijk over de band is echt geweldige muzikant. En volgens mij hebben we hartstikke leuke muziek en hartstikke leuke shows wat we tot nu toe hebben gedaan. En wat was precies de vraag? Wat zei je nou? Nee, het is wel goed zo. Oké. Klopt dat, hoor? Ja, klopt helemaal. Ja, toch even hoe TikTok Tammo kwart. Is het verwachten dat dit worden zo wat het worden is? Best een fenomeen, man. Nee, dat had ik natuurlijk nooit verwacht. Nee, dat had ik niet aan kunnen zien komen. We maakten gewoon filmpjes. Ik zeg altijd we. Omdat ik toch met Marius altijd alles heb gedaan. Je bent echt brothers in arms, hè? Ja, maar hij zit nu natuurlijk achter de schermen. Maar ik praat nog altijd over we. We maken filmpjes, maar heel veel mensen zien natuurlijk hem niet in beeld.
Maar die filmpjes gingen we toen maken voor de grap. Maar uiteindelijk kwam daar gewoon de hele machine zoals wij hem hebben opgebouwd met de bands en zo. Zoals jij het kent van het begin. Dat zat er direct alweer achter. We konden direct met muziek en merchandise en leuke dingen gaan doen. En ideeën konden we direct, nou, zoals wij dat dan altijd al jaren hebben gedaan, gewoon uit gaan voeren. Vind je het mooi, dit succes? Ja, dat is toch mooi. Kijk, of het nou met de Given Horse was gebeurd, had natuurlijk ook... Oh, wacht even, er komt een auto aan. Hey! Het had natuurlijk met de Given Horse ook kunnen gebeuren. Ja. Als stel dat we daar een keer een liedje was, wat beter had... Je weet nooit waar het succes in één keer vandaan komt. En nou ja, het is zo gelopen en het is mooi. Ja. Ja, en Marius is toch een Fries, of niet? Marius komt uit de Stellingwerven. En de Stellingwerven... Marius komt uit West... Oh, nee. Maar ja, de Tjonga zegt hij altijd. Of niet? Ja. Ja, die mensen daar in de Stellingwerven zeggen toch zelf ook dat ze dan weer geen Fries... Weet je wat het probleem is in Friesland? Doe best. Jullie zijn geen eenheid. Dan zeggen ze in de Stellingwerven zeggen ze van ja, wij horen niet echt bij Fries en wij praten niet Stellingwerfs. Dat lijkt dus bijna weer, dat is weer een Neder-Saxische taal, dus dat is weer geen Fries. In Leeuwarden zeggen ze ook ja, wij willen niet bij Friesland horen. En dan laatst sprak ik met de drummer, komt uit Harling, dat is, die zegt ook ja, dit is ook eigenlijk geen Friesland. Jongens, regel het. Ja. Ga het lekker onderling uitvechten. Groningen is een eenheid, stad en ambulant. Dat is super. Waarom stel je dan eens een verhaalje? Ik versta het wat. We hadden een dame van uw stel. Je hebt een van onze vrouwen gestolen. Ja, maar die woont ook in Groningen. Ja. Ze komen allemaal naar Groningen. Ja, hoor. Ja, en zij komt, waar zij vandaan komt, is ook Siggerswoude. Ja? Ja, dat is toch eigenlijk ook gewoon... Nee, dat ga jij niet annexeren, vriend. Nee, ik hoef het niet, hè. Nee, ik ga het niet annexeren. Maar ja, als de wind anders had gestaan, als ze met deze wind was geboren, dan was ze in Groningen geboren. Dan waren ze zo woppen de grens over. Terug naar de muziek. Jullie komen naar Friesland. Wat zijn verder de plannen? Opnames, studio's, wil je doorgaan met die folkband voorlopig? Ja, nieuwe voorstelling maken in 2028 hoop ik. Dat we daar zijn we gewoon, de ideeën zijn er al voor. Eerst nog Tambo's en Folk nog een keer in het najaar. En volgend jaar ook wel wat leuke ideeën, maar we gaan gewoon lekker door zo. Ik heb eigenlijk, ik heb er wel zin in. We hebben leuke, nog steeds genoeg plannen. Dank u wel, jongen. Ja, ja, mooi! Slayer! Slayer! Du zit min geloof.